Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma is er alle weken en dat liet je reportages zijn van het programma Van Gewest tot Gewest. Dat is een nationaal programma van de nationale televisie. Maar er waren dus Friese zaken maken toch een Friese man, Johan van der Zee. En Johan van der Zee had ontelbare reportages. Wist wel hoe volle? Nee, ik had geen idee. Okay, nou, nee, honderden. Ze het net over haar. Nee. Maar ontelbare reportages maken over Friese zaken. En een van die Friese zaken, dat heb ik een paar keer geweest, dat is het planetarium in Friesland. In 1981 bestiert dat 200 jaar, dat die al heel lang lang. En daar waar ik een prachtig toneelstuk over maken. Ja, daar weer een soort toneelstukje daaromheen. Ja. Maar over die dominees en zo, die bang waren dat er weer uitvergeens worden. Ja, Safali Jelien wie die dat en toen had IJs IJzenga die het zei van nou, er is niks aan de hand. Nee. En die had letter helemaal uit makken in al jaren. Nou, laten we zeggen, van de morgen is er, als wij dit opnemen, is er een meteoriet in Rusland vallen. Ja. Dat kon hij shell hitten, hè? Op wat voor manier dat badden en zo. Daarin, Toch had het hier planetarium, dan had het Rom omdenken voor het toneelstuk. Maar waarschijnlijk ik shell was, is de grote budgetting die dat planetarium van Friesland had. Ja, en wij gingen er al jaren geweest. In mijn eerste jaar bij Van Gewest tot Gewest hadden wij ook in het planetarium filmen. Ze neemden hem Harke Planeet, maar hier Harke Terpstra. Ja. Die weer daar ook al met de rondleiding aan de gang. En een van de dingen die hij altijd zei, en dat bleek een heel soort letter dus ook, dat als je trap komt in, dan weer denkt u om het opstapje. Want als u hier uw hoofd stoot, dan ziet u meer sterren dan IJzenga in zijn hele leven heeft gezien. En toen wij daar wegkwamen, meer dan 10 jaar later, toen die er nog precies hetzelfde verhaal. Johnny, met die reportage in 1981 uit het planetarium in Friesland 200 jaar besteed. Dat komt een botsing van sterren of zoiets. En dat maakt zo'n grote brand. En dan gaan we het er allemaal aan. Hier krijg boven Franeker zeker. Kan toch ook ergens anders gebeuren in Amsterdam of nog veel verder weg? Hier in Amsterdam en Pries en weet ik wat voor grote steden er nog meer binnen. Alles zal branden. De dag des oordeels en de der verdervingen der godloze mensen. De dag des Heren zal komen als een dief in de nacht, in welken de hemelen met een gedruis zullen voorbijgaan zullen. Ik heb een zwart omrand bericht, de dag des oordeels is in zicht. Kwam ik monter u vaak tegen, zingend opgewekt langs wegen. In de stad, op straat of plein, heel bedroefd moet ik dan zijn. Want ik heb een zwart omrand bericht, de dag des oordeels is in zicht. De conjunctie van de planeten, Jupiter, Mars, Venus en Mercurius, gelijk ook de maan, zal geschieden op de 8e mei in het jaar onzes Heren 1774. En ik verkondig u, de apocalypse is reeds aangebroken. Een grote toorn is van voor het aangezicht des Heren uitgegaan. De aarde zal nederstorten in de zon, die poelen des vuurs. De dag des oordeels is nabij, degene die oordeelt, dat zegt gij. Vergeving, Heer, in deze zang, wij zijn zo bang, zo bang, zo bang. Maar dat alles is voor IJzer toen toch aanleiding geworden hier een planetarium te gaan maken. Hij wou met behulp van het planetarium aantonen dat ook ontstaander van de aarde uitgezien wel eens een aantal planeten zo in één richting dicht naast elkaar in de hemel, dat er in werkelijkheid in die wereldruimte nog ontzaglijke ruimtes tussen beiden bleven, zodat er van een botsing geen sprake kon zijn. Daarom heeft IJzer hier toen aan de zolder van zijn woonkamer dit planetarium hier gebouwd. Hoeveel voesten sjoggen, Jono? Kennen ze dan botsen? Ja, nou zei hij. Nou, wat vreeg ik nou? Kennen ze dan botsen? Ja, nou snappen we niet meer hoor. Ik kan Lieke goed zin en morgen praten. Om het de mensen toch nog een keer duidelijk te maken,
ging IJsinga nu zijn vrouw Pietje vragen of hij een planetarium in zijn woning mocht bouwen. Pietje vond het goed, als het maar niet langer dan 7 jaar duurde. En dat lukte. De tentoonstelling in het Franeker Koopmanshoes houdt zich niet alleen met IJsinga bezig. De moderne ruimtevaart is ook vertegenwoordigd. Maar ook de wijze waarop men vroeger met de kennis van aarde en heelal bezig was, komt aan de orde. Zo zijn er erg mooie 17e-eeuwse globes te bewonderen. Er is veel te zien dat herinnert aan het wiskundeonderwijs aan de vroegere hogeschool in Franeker. En ook wordt er nogal wat aandacht besteed aan tijdgenoten van IJsinga, die net als hij de sterrenkunde als liefhebberij beoefenden. Ja, dat is echt heel leuk. Bij het navlooien van deze materie kom je een aantal dingen tegen waarvan je zegt van hé, merkwaardig dat het juist in Friesland is gebeurd. Vele autodidacten die in Friesland in de 18e eeuw bezig waren met astronomie, met sterrenkunde. Hoe zit dat nou? Waarom nou juist in Friesland en in Nederland juist in mindere mate? Er werd natuurlijk aan sterrenkunde gedaan, maar in Friesland was echt opvallend dat veel mensen, autodidacten, daarmee bezig waren. Ja, je zou een aantal facetten kunnen aangeven, maar het is nogmaals, het is niet zeggen van daar en dat is het nou exact. Bijvoorbeeld, Boelens, een 19e-eeuwse geschiedschrijver, zegt dat Friezen bij uitnemendheid geschikt zijn voor het wiskundeonderwijs. Dus daar zou je uit kunnen concluderen van een soort aangeboren aanleg van Friezen voor wiskunde. Ingebouwde wiskundeknobbel. Ingebouwde wiskundeknobbel. Denk eens aan en de invloed van de hogeschool. Die is natuurlijk onmiskenbaar. Professoren als Metius, Foulenius, die echt belangrijke publicaties in de moederstalen hebben laten uitgeven. En die hebben natuurlijk een invloed gehad. Maar denk eens aan de bron van inkomsten in deze noordelijke provincies. Dat was landbouw en veeteelt. Men was dus sterk afhankelijk van het weer. Dus er werd aan weersvoorspellingen gedaan. Door de een met een natte vinger, maar door de ander middels berekeningen. Jan Pieters van der Bilt was zo'n autodidact. De kijkers die deze man, die eigenlijk timmerman van zijn vak was, maakte, staan op de tentoonstelling. Ook de maker van dit torentje was autodidact. Ja, dat is een zekere Herger geweest. Die heeft zich veel bezig gehouden met berekenen en maken van zonnewijzers. Hij was dorpsschilder in het dorp Winsum, dorp hier in Friesland. Hij heeft deze toren ook gewoon voor liefhebberij dus gemaakt. En het merkwaardige is dat hij die zonnewijzertjes allemaal gemaakt heeft van deksels van verfbussen. U ziet, het is een toren met 8 verschillende zonnewijzers. Voor elke windrichting een zonnewijzer. Die wijzertjes die werpen dus de schaduw van de zon over die schaalverdeling. En dan kon je op die manier aflezen de tijd. Hij heeft er ook een haan op gemaakt. Maar op de staart van die haan zit nog een vogeltje. Dit noem je een astronomisch uurwerk. De mooiigheid speelt bij het maken een grote rol. Nog een astronomisch uurwerk. De maker was molenaar van zijn vak. Klaas Ottes Jelbema, landmeter uit Witmarsum, was geen saaie cijferpiet. Het unieke van deze handschriften is dat ze niet alleen zijn voorzien van prachtige tekeningen, maar hij heeft er ook rijmpjes bij gemaakt. Ik zal er één voorlezen. Meetkonstenaren, strepentrekkers, hoekmeters, wees nu vrij verblijd. Spring op van vreugde, dit is wat lekkers. Zie, wijsheid groeit nog door de tijd. Nou, en zo gaat het door. Het is helemaal voorzien van prachtig ingekleurde tekeningen met steeds weer een bijpassend rijmpje.
Een molenmaker uit Workum maakte een tellurium. Het is gemaakt door een Bokma, Allians Bokma. Die was molenmaker, later stadsarchitect te Workum. En die heeft ook voor liefhebberij dit apparatus gemaakt. En daar ging hij s'avonds wel mee op stap naar verenigingsvormen. Dan gingen de demonstraties, hield die lezingen met de demonstraties van de beweging van de maan en de planeten en de aarde enzovoort. Als men die arm gaat ronddraaien, dan draait de aarde om de eigen as. De maan die loopt om de aarde. Keer daarbij altijd de verlichte zijde naar de zon toe. Die zon die ziet u hier in het midden voorgesteld door een olielamp. En ook Mercurius en Venus die draaien dan rond. Nou kunnen we het niet met dat grote ding laten zien. Want... Nee, het gaat op het ogenblik een beetje moeilijk. Maar er staat een kleine en daar gaat het wel mee. Ja, nou dat is ook een soort van planetarium in het klein. Daar kan men met behulp van een hendeltje kan men dat ronddraaien. U ziet hier de zon in het midden. En dan ziet u, als men er zo ronddraait, de planeten Mercurius, Venus, aarde met de maan, Mars, Jupiter en Saturnus ronddraaien. U ziet die kleine planeten die dichtst bij de zon staan, die gaan het snelst. Mercurius die loopt in 88 dagen om de zon, Venus 225, aarde een jaar, Mars bijna 2 jaar. Deze gaat heel langzaam, Jupiter heeft zo'n 12 jaar nodig om 1 keer rond te draaien. En Saturnus doet er bijna 30 jaar over. U ziet hier ook nog bij de aarde de maan. En ook de 4 manen van Jupiter en een stuk wat manen bij Saturnus met een ring. Toch is het planetarium nog veel knapper, hè? Ja, kijk, dat gaat allemaal in de juiste tijden rond, hè. Hier ziet u dus het slingeruurwerk. Die slinger die regelt de gang van het gehele mechanisme. En dan ziet u erboven een klein radertje. Dat is het ankerrad van de klok. Dat loopt rond de 45 seconden. En dan steeds door overbrenging van kleinere op grotere raderen heeft IJzer die beweging van 45 seconden vertraagd tot 29,5 jaar toe. Dat is dan een vertraging van 1 op ruim 20 miljoen. En alles heeft IJzer hier bekaarslicht in elkaar moeten zetten. Keilbuizen had men in die tijd nog niet. U ziet ook dat de slinger betrekkelijk kort is. Het was IJzer zijn oorspronkelijke bedoeling geweest er een grotere, langere slinger in te maken. Maar dat mocht niet van zijn vrouw. Want hij wou een secondeslinger maken, dus een slinger die 60 secondelingen per minuut maakt. Maar die moet een meter lang zijn. En daar had IJzer hierboven geen ruimte genoeg voor. Dan had hij een opereerd zoldertje moeten maken. Maar dan kwam die slinger juist onder in de bedstee te hangen. En dat vond Pietie te onrustig. Toch wordt hier planetarium altijd heel belangrijk voor Friesland, een toeristische attractie, alhoewel het net als zodanig altijd erkend wordt. Want Friesland, of zeg ik nog wat verkeerd? Nee, ik vind het een wonder, dat hele planetarium. Maar voor mij zit er net een heel soort reclame voor, reclametechnisch. In de nou, Anders Stolwind had er een keer een film maken. En ja, die is direct vertoond, maar er is verder ook net zo'n soort maar gebeurd. Zullen we naar de orenrecreatie? Want Friesland kwam al meer in de belangstelling zien. En dan hebben we door de wetterrecreatie, daar hoede helemaal geen reclame van mij te worden, maar de meesten kan wel. En dan weer er zorg voor de natuur. Ja. Hoe kwam dat bij je? Zo van, Nou ja, dat is die in kranten, neem ik aan. Want ik lees dan alle kranten. En de zegsters hield ik meer mensen komen. En denk van ja, ken dat wel? Ken het land dat ha? Dat weer een beetje de vraag die ik doe aan hoe ouder weer. Nou, we hebben het door de 80er jaren. Ja, nou, als je nou weet wat er nou komt, dan leidt ze je om wat er doet badden. Ja, maar dat is met al die dingen. Ja. En we gaan wel zijn dat het te druk op het dikken waren. Nou, toen ben we echt maar een vliegtuig erboven heen en we steken in auto's. Dus, Nou, je zei in elk geval in 1988 wel woordjes, want we beginnen bij Gap Silstra op de Brege in Walsheim.
Het wordt steeds drukker op het water in Friesland. Dat is mooi voor de brugwachters en al die anderen die eraan verdienen. Maar kan de natuur het hebben? De Friese Milieuraad wil er wat aan doen. Samen met de VVV Friesland heeft ze het boekje Friesland leren kennen uitgegeven. In de eerste plaats om de mensen bewuster te maken van de natuur om hen heen. Niet om ze in grote getalen te lokken. Het boekje dat geeft op een beetje vriendelijke manier geeft dat aan dat het vele moois wat rondom het water te zien is. En wij hopen dan dat de toerist dan denkt van, nou, ik moet bijvoorbeeld niet in het riet gaan liggen en noem maar op. Want er zijn heel veel acties geweest in het verleden. Friesland is mooi, houden zo, niet in het riet. En je ziet ze toch steeds in het riet liggen. En nou, wij denken dan dat men ook geen vuil overboord gooit en dat men dus het afval ook naar de plaatsen brengt die daarvoor zijn. Nou, daar vandaan is dat boekje uitgegeven. En daar zit alles in van waar men zijn afval kwijt kan, waar men kan liggen. En men hoeft niet in het riet te liggen om toch te kunnen genieten van het prachtige Friese landschap. Is het niet riskant? Ja, er zijn meerdere die zeggen, is het niet riskant? Maar nou, ik geloof het niet. Maar dat moet gewoon blijken. De actie is niet alleen op de toerist gericht. Het consulentschap Natuur- en Milieueducatie doet mee en begint aan de basis. Kinderen vertrouwd maken met het water in de buurt van hun school en alles wat daarin leeft en groeit. Mooi. Iedereen heeft zijn eigen flessen en spullen. Als je straks zo'n ding hieruit nodig hebt, haal je het hier weg. Dat doet de 6e klasse, die haalt hem even op. Je krijgt van mij een schepnetje. Geron. Geert. Daphne. Nee, dat is het. Goed, en jullie hebben zelf een, hou die er dan maar even bij. Ja? Ik kom bij ieder groepje langs, je mag nu aan het werk gaan. Succes! Heel klein beetje. Ja, pak de loop maar. Ja. Dan moet je straks vanaf het begin kijken welke is. Ik denk dat kinderen zich erover verbazen dat er zoveel leeft in de sloot voor of naast hun school. Gek hè, dat zou eigenlijk natuurlijk moeten zijn. Nou, is ook natuurlijk. In feite is het heel natuurlijk dat kinderen hier op onderzoek uitgaan naar wat er in die sloot zit. En nou, eigenlijk worden er wat handvaten gegeven met die leskist om ook wat gerichter te kijken naar wat zit er in die sloot. Kinderen zijn denk ik van nature al heel nieuwsgierig naar wat er eigenlijk allemaal in zit. En zo'n leskist gaat ietsjes verder om ook te stimuleren om wat gerichter te kijken. Hoe vind je dit? Dit vind ik heel leuk om in de natuur bezig te zijn. En hebben jullie dit nou vaker gedaan op deze manier met water aan de gang? Ja, we zijn ook een keer met een hele grote bos in gegaan en allemaal wat geplant en een ander spul. En ook al een keer afval en het andere spul opgehaald daar langs de weg. Ja, dat hebben we wel eens vaker gedaan. Je leert er veel van, hè? Ja, ik vind het mooi. Oh, daar gaan de papiertjes. Ja, dat is maar niet. Het boekje beschrijft alle vaarwegen in Zuidwest-Friesland. Maakt vooral attent op de gevaren die de natuur bedreigen. Wij zijn in de eerste plaats op de rietbegroeiing, de oever. Want het riet is namelijk de beste oeverbescherming voor de oever. En ook visueel is het bijzonder fraai. En als de mensen met de boot in het riet varen, dan breek je zo'n rietoever. En als je dat in de zomer doet, dan kan het riet zich niet herstellen. En wanneer zo'n rietoever weg is, dan krijg je een geweldige afslag. En riet keert dat. Riet die heeft de mogelijkheid om die golven te breken en daardoor de oever te beschermen. En nou ja, wat ook in die oever leeft, dat is onvoorstelbaar wat voor vogels daarin doen. Dus we wijzen de mensen erop dat ze die rietoever niet mogen beschadigen. Om bijvoorbeeld duidelijk te maken dat aanleggen in het riet niet nodig is, zijn de goede lichtplaatsen in het boekje aangegeven. En er is een beschrijving van allerlei bezienswaardigheden langs de vaarwegen.
wijst in het boekje ook op allerlei bezienswaardigheden, hè, langs het water. Ja, inderdaad. Het zijn vooral in Friesland de typische boerderijen, de boerderijbouw, zoals de kop-hals-roomboerderijen, de stellenboerderijen, maar ook andere bouwsels in het Friese land. En vooral in de vrij wat, ja, ik zou zeggen wat arme veenstreken, waar men in elk dorp geen kerk had, maar men wilde toch op het kerkhof de klok luiden. Nou, dan bouwde men een klokkenstoel. We hebben hier bij Vollega een leuk klokkenstoeltje met een zogenaamd helmdakje. En er zijn er met andere dakvormen. Maar wij wijzen erop dat deze dingen typisch zijn in Friesland. En dat je daar dus eigenlijk een beetje aandacht aan moet schenken om Friesland te leren kennen. Friesland leren kennen. Zou het helpen? Het aantal watersporters neemt toe. Als ze meer van het gebied weten, zullen ze misschien zorgzamer zijn. Maar ook de industrie en de landbouw bedreigen het water. En daar moet de toerist varen. Kennen fabrikant en boer de waarde van Zuidwest-Friesland. Alle kleine beetjes helpen natuurlijk. En er wordt dus ook al aardig wat aan gedaan hoor. Bedrijven die hun processen aanpassen waardoor er minder geloosd wordt. Zuiveringsinstallaties die gebouwd worden, dat geeft natuurlijk wel een reductie. Alleen ja, de landbouw, dat blijft gewoon nog gelijk. En hopelijk gebeurt daar nou binnenkort ook eens een keer wat aan. Dus de eigen mensen moeten Friesland ook goed leren kennen. De eigen mensen moeten Friesland heel goed leren kennen. En dat lijkt mij, als ze dat boekje nou eens een keer goed lezen, dan komen ze een aardig eind in de richting, dacht ik zo. Het boekje Friesland leren kennen is vooral gericht op de toerist. Daarom kan de Milieuraad de actie samen met de VVV voeren. Maar er is meer. Als Friesland niet op zichzelf past, vindt de vakantieganger er straks niets meer aan. Het boekje heette Leer Friesland kennen. Dan zitten we bij een man waarvan ik denk van, er zijn maar weinigen die het Friesland zou kennen als het ook Friesland kent, denk ik. Nou, die ben er wel. Maar ik ken Friesland vrij behoorlijk. Want ja, ik had daar toch eerst 4 jaar bij de radio en later 24 jaar bij de televisie had ik daar omskaaid. Dus ja, ik ken die provincie aardig goed. Viest ik wel eens wat? Zeg van dat zo samen of dat zo samen? Nee, net zo wat. Nee. Ja, ik vind wel dingen, natuurlijk vind ik dingen. Maar daar hou ik niet bij van. Nou ja, wat ik bijvoorbeeld vind, is dat die Wiemoen er net komen hadden. Ja. En daar heb ik echt een paar keer een reportage over maken. En dan kon ik maar amper eigenlijk mijn eigen mening onderdrukken. Dat, ja. En daar vind ik heel wat van. De Amerikaanse Wiemoen... Die mij wel, maar die hele grote dingen dat ze het nodig hadden, die mij net. Nee. In mijn gevoel. Zeker ik net in Isselmaar enzovoort. Nee. Maar zeker net op het land. Nee. Ja, vingen en makken. Nee, ik net om te springen, maar goed, dat is... ja. Dat vind ik. Oké. Nee, maar dat mij. Maar Friesland kennen leren op die manier, hè, zat de meesten, de watersporters er dan en joggen en denken om de natuur. Dat vond je altijd wel een wichtig onderwerp om dat te behandelen. Ja. Kom er meer van komende weekend als we joggen naar het programma Gewest Friesland.